3FM Serious Request 2012 ging over babysterfte. Ik reisde samen met het Rode Kruis af naar Malawi om daar reportages over te maken. En nu ben ik terug om te kijken wat er met jouw bijdrage is gebeurd. Hier bij het Kasungu District Headquarters van het Malawiaanse Rode Kruis is iets moois aan de gang. Want hierachter worden vrijwilligers van het Malawiaanse Rode Kruis onderwezen hoe ze met waterfilters om moeten gaan. Dankzij jouw bijdrage worden er ook mama-pakketten uitgedeeld aan zo'n 7000 zwangere vrouwen in Malawi. Hier zitten praktische spullen in die nodig zijn tijdens en na de bevalling, zoals naald en draad, zeep en luiers. We hebben er allemaal wel eentje, of we zijn er wel eens eentje kwijtgeraakt. In Nederland is dat heel normaal. Deze fietsen vertegenwoordigen een wat groter belang, zeker voor deze vrijwilligers van het Rode Kruis. Want voor hun huisbezoeken, waarmee ze kunnen gaan voorlichten over veilig bevallen onder andere, moeten ze hier de regio in. En dat is een grote regio. Als je dat te voet moet doen, duurt dat heel erg lang. En met deze fietsen gaat het een stuk sneller. Zinnig dus.